Welkom bij deze technische handleiding over de HP Omen. Wij zijn Kelatos Informatica, specialisten in technische reparaties. Wij halen je apparaat thuis op, voeren een gratis diagnose uit en sturen je een offerte voor de reparatie. Geen telefoontjes, geen verplaatsingen. We zijn gevestigd aan Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Handig, transparant en professioneel. Link in de beschrijving. Je hebt waarschijnlijk gemerkt dat je HP Omen rare geluiden maakt tijdens het gebruik. Dit kan wijzen op een probleem met de voeding of een andere interne component. Als dit niet op tijd wordt opgelost, kan dit leiden tot ernstigere schade aan je apparaat, waardoor de reparatie duurder en ingewikkelder wordt. Voor deze reparatie heb je een schroevendraaier, een antistatische armband en eventueel nieuwe schroeven of een vervangende voeding nodig. Zorg ervoor dat je een goed verlichte werkruimte hebt en dat je alle benodigde gereedschappen bij de hand hebt. Om de HP Omen veilig te openen, begin je met het verwijderen van de schroeven aan de achterkant van de behuizing. Gebruik de schroevendraaier en wees voorzichtig om de schroeven niet te verliezen. Als je de schroeven hebt verwijderd, gebruik dan je vingers of een plastic opening tool om de behuizing voorzichtig los te maken. Zorg ervoor dat je geen andere componenten beschadigt tijdens dit proces. Nadat je de behuizing hebt geopend, kun je het probleemcomponent lokaliseren. In dit geval willen we de voeding controleren. Kijk goed of er zichtbare schade of stofophoping is. Neem de tijd om alle kabels van de voeding voorzichtig los te koppelen. Dit kan wat kracht vereisen, maar wees voorzichtig om de aansluitingen niet te beschadigen. Zodra je de voeding hebt losgekoppeld, kun je deze eruit trekken en vervangen door de nieuwe voeding. Zorg ervoor dat je de juiste schroeven gebruikt om de nieuwe voeding op zijn plaats te bevestigen. Als je op dit punt merkt dat het te ingewikkeld wordt, onthoud dan dat wij bij Kelatos je apparaat thuis ophalen en het gerepareerd terugsturen. Nadat alles weer op zijn plek zit, sluit je de behuizing van je HP Omen voorzichtig weer af en vervang je de schroeven. Zorg ervoor dat alles goed vastzit en dat er geen losse onderdelen zijn voordat je het apparaat weer inschakelt. Om ervoor te zorgen dat het probleem niet terugkomt, is het belangrijk om regelmatig je HP Omen schoon te maken en te zorgen voor een goede ventilatie. Houd de luchtinlaten vrij van stof en vuil en controleer regelmatig de interne componenten. Als je het risico niet wilt nemen om je apparaat te beschadigen, bij Kelatos halen wij het op, repareren het en leveren het thuis af in heel Nederland. Link in de beschrijving.